Wij gaan naar het Boerta, waar Napoleon de Bonaparte op zijn hinder zet in zijn triomf. En als die man nou eens niet leeft hier, dan hier ik Curijn hieten. En nou hiet ik Willem. Ik woon een mooie naam. En waarom Willem? Willem is sneuvelen op het slagveld bij Moskou bij de Beresine. En ik Willem heb en hij is niet waarom komt. Toen zei het zijn huid. Jongens, als er een Lietse geboren wordt, dan moeten wij die naar Willem nemen. En dat is gebeurd. Mijn oerpaken is de eerste naam van Willem. En ik ben er vanuit vernemd. In 1850 in de plaatsbouw en 1880 in de familie Eppenga je komt te wennen. Mijn paak en beppe hebben je wennen, mijn huid en mem hebben je wennen, mijn broer en ik hebben je wennen. Zijn we hier als jongen hebben we er een museum van maken om het spul wat van de voorouders en van vroeger weer te bewaren. Dit is het vuurhok. En het vuurhok, daar wennen wij vroeger in de simmer in. Dan kwamen we niet in de plaats, want dan weer de plaats die blauw mooie skin. En zatwanden wennen we dan in het vuurhok. Kon je samen klompen naar de tafel te rollen. En wat je me hier alle gezegd, dat is alle nog van ons huid en mem. Dat hebben we alle bewaren. Dit aanrechtje. 100 jaar oud. De pan. Daar binnen bij van Beppe. Dus die binnen ik wel 60, 70, 80 jaar oud. Je zegt hier de wijn mijn redens. Van paak en Beppe, van huid en mem. En van mijn baan. En van mijzelf. En die hebben we hier alle bewaren we. Op een Friese oostwagen. Dat had altijd in me zitten. Ik heb altijd gezegd dat ik waarschijnlijk een museum hebben. Want vroeger op mijn slaapkamertje heb ik al een spul. Mijn briefjes erbij, dat weer dat en dat weer dat. Dus toen bouwde ik mijn museum al op. En ik heb altijd een bewaren, dat is schillig voor het museum, zei ik. Dat is schillig voor het museum. Uw mem die hier voor de Tweede Wereldoorlog, hier die een fototoesteltje. En mijn mem die heb ik echt fotogenie vond ik. Want ik zou maar zeggen, ze stond te wachten bij die BM. En dan kwam ik er aan fietsen en dan knipte ze het even. Dus het zijn een soort foto's die in de werkelijkheid maken worden. Ja, dat weer inderdaad ik bijzonder. Maar ik vond ons mem altijd nog een beetje bijzonder. Dat zie je met mijn fietsje, mijn bennenfietsje. Toen ik het gegroeid weer, joeg is heute toen aan mijn zuster. En dan kon die band erop fietsen. Maar toen kwam ik daar en toen lag het op het ijzerbult. Ik zei ze mijn zuster, mijn fietsje wil ik wel weer hebben. Dat kan wel, zei ze, maar dan moest je mij een oorfietsje aan. Ik ben met dit fietsje naar Riemersma in Sondel gegaan. En die had het gerestaureerd, maar hij zei de likkenstijlig aan het wies. Want kost het wel 2 fietsen voordat ik dat kleren. Ik zei, dan doe je dat mooi in de winter, bij het kacheltje. En dat is gebeurd. En nu staat mijn fietsje hier. Ik mag wel gauw eens even hier dan het op een deel ronnen. En vooral als het dan ook mooi waar is, krijg ik het joet. Dan geniet ik van het spul van vroeger. De theedoek, de sieskaaf, het klokje, de godsjeponen, alles het spul, de hoorapparaat van Paken. Toen zet ik ze even aan het eer. Je komt in contact met wat van vroeger weer. Dus ik zou maar zeggen, dan waren ik weer in die tijd.